deze tijden van het coronavirus staan wij aan de overgang naar een totaal nieuwe situatie. Een hele speciale situatie. Uitdagend, onverwacht, ongemakkelijk en beangstigend. De meesten van voelen ons opgesloten, gedwongen om binnen onze huizen te blijven, uit angst voor wat er zich buiten afspeelt. In de vorige dagen hebben wij zowel het goede als het slechte kunnen zien in de harten van mensen. Aan de ene kant mochten wij compassie zien, bescherming en hulp aan de naast, solidariteit, maar wij konden ook de overmoed zien, het egoïsme, het individualisme. Deze toestand heeft onze kwetsbaarheid en onze zwakten aan het licht gebracht, zowel lichamelijke als emotionele zwakten, en dit omwille van de mensen die wij zijn. Het is wellicht een goed moment om te ontdekken hoe God ons behandelt, te midden van deze tijden van crisis en zwakte. In deze tijden kan onze manier om te reageren op angst en het onverwachte snel veranderen van het ene moment op het andere. Misschien denken wij wel dat deze nieuwe globale situatie een deel is van het oordeel van God over de zonde van de mensheid. Ik weet het niet, maar waar ik wel zeker van ben, is van de barmhartigheid en de vergeving van God zelfs te midden van deze situatie. Dit verhaal toont dit aan. Petrus was een van de discipelen die het dichtst stond bij Jezus. Hij was de eerste van hen om te belijden dat hij de Christus was. Hij was een van de weinige mensen die de berg opging en Jezus zag, helemaal getransformeerd. Hij was een van de discipelen die Jezus graag dicht bij hem had om hem te vergezellen naar Getsemane. Petrus was een mens zoals ieder van ons, vol van angst, onzekerheden, maar met één roeping om de Messias en de Meester te volgen. Dit is dezelfde karakteristiek die ieder van ons ook heeft als christen. Petrus was een man die oprecht verlangde om Jezus te verdedigen, maar hij deed dat in eigen kracht. Hij wilde Jezus echt volgen, maar hij wil daar niet de prijs voor betalen. Hij wil niet sterven. En omwille van deze angst heeft hij Jezus 3 keer verloochend. Maar nadat hij Jezus verloochend had en nadat hij de blik van Jezus had gezien, werd zijn hart belast, vol van schaamte en berouw. En zegt de Bijbel, Petrus huilde bitter. Velen van ons hebben in de houding van Petrus een laffe daad gezien, een van verraad, maar ik zal proberen om dit te bespreken vanuit het perspectief van God jegens Petrus en ook jegens onszelf. In dit verhaal kunnen wij 3 belangrijke aspecten identificeren met betrekking tot de manier waarop God omgaat en onze zwakheden. 1. Heel dikwijls hebben wij gezondigd en denken wij dat wij de roeping die God voor ons heeft niet waardig zijn. Petrus disqualificeerde zichzelf. Hij dacht dat hij de roeping van God niet waardig was. Petrus keerde terug naar zijn oude manier van leven, om een heel eenvoudige, simpele wijzer te zijn.
Petrus was een natuurlijke leider. Door te zeggen, ik ga terugwijzen, zegden de anderen meteen, ook wij gaan u volgen. Deze terugkeer garandeerde hem geen succes in wat hij zelf goed kon doen, wezen. De tweede aspect. Wij hebben een trouwe God die ons niet in de steek laat omwille van onze ontrouw. David zei, waar kan ik heen gaan, weg van uw aanwezigheid hier? Nog Petrus, nog u, nog ik, kunnen ontsnappen weg van de aanwezigheid van Jezus, nog weg van zijn roeping. En vanaf deze plek begon Jezus het hart van Petrus te genezen. Dit is zeker geen vrijbrief om van God de weg te gaan om te zondigen. Derde aspect. God kent onze harten en onze zwakheden, maar waar de zonde overvloedig is, daar is de genade meer dan overvloedig. Jezus wil ons herstellen van elke fout, iedere keer nadat wij gevallen zijn. Hij wil ons niet alleen herstellen, hij wil bovendien ook zijn roeping opnieuw bevestigen. Jezus zei hem, opnieuw noem ik jou mijn geliefde Petrus. Wij beginnen opnieuw. Er is een kudde schapen die ik jou toevertrouw om hen te leiden naar plaatsen van vrede. Petrus dacht dat er geen vergiffenis meer was. En hij ging weer weg. Zoals ook wij soms weggaan van de aanwezigheid van God door te denken dat wij helemaal gedisqualificeerd zijn. God disqualificeert niet. Hij wacht altijd op u met een nieuwe gelegenheid. God gezien je.